zit vertrouwen op de fiets naar het werk daar. En ik doe mijn camera, die doe ik altijd in een bijzonder tosje. Zodat er net een bot kan sharen. Nou, even zien. Nou, goeie reis. Zo, ja. Nou, waar stik nou, hè? Het is misschien ook gauw genoeg. Dit is het carpoolplak vlakbij de McDonald's in Gautum. Waar ik me dus heel boos doen erger is, dan zit je dus een afvalbak, die zit je gewoon zo hierheen, echt vlakbij. Dus dan kun je uit in de auto stappen, zei ze van nou, ik flikker het voort. Maar wat doe ik voor meest vervolgens? Dan gooi je het gewoon del. Wat voor klooi je op is dan? Als je in de auto zit en dan flikker je gewoon in de McDonald's shit zo, boet in de auto of zo. Dat is dan net hoor. Soms. Zo. Ja, in de vrede best toen in een hazardpark verplaatst. Want bij het eerste keer zei je wat. En toen wist wat ik mijn paas nog doe. Dus ik had een maandje. Ja, dat is korken. Dat is korken. Ja, een korkie. Ja. En ik ben hard hè, dus ik ben een beetje saai heel duur. Ja, maar we gaan eerst even naar ja, hoe is het? Zo. Auw! Gadverdamme joh. Nou, dat komt van die schoon. Shit joh. Dat is normaal dit hoor. Waar ben je voor squan dan? Nike's. Nike's? Ja. Huh? Mag ik die blier nog terugsteken net? Tuurlijk. Ja, wat dan? Ja, mes erin. Hoppakee. Zo. Wat de fuck doe je maar die stekker jong? Dan was er weer een blauwe haren, dan krijg je wel een route op. Ja, hoe kan ik dat nou oplossen? Wat is nou een handige manier om dat zin te gaan? Dat die hakken net, net die grote bleren krijgen die ik er nou van krijg. Misschien heb je nog tips, dan jerk ik graag. Want ik zie denk, misschien een pleister op een hakken, maar het schuurt er heel gewoon bij del, is toch? Daar krijg je denk ik die blier van. Maar we even naar de winkel toe. Zullen we weer naar de supermarkt? Gleich. Ja, gleich. Gleich, dan denk ik altijd, we gaan er gelijk heen. Maar in Duits is gleich is haast. Waarom spreekt u Duits eigenlijk? Weil ich Deutsch bin. Ja, dus een Duitser die maakt een website voor u. Die rent je stage, die komt uit Bayern. Bayern, sag het goed? Bayern. Ohrkatzelschwarf. The tail of a squirrel. Nou, we gaan even naar de Jumbo. Zo. Van de Jumbo, daar halen we altijd onze lunch op. Do you like buttermilk? Yeah, sure. Ja, buttermilk? Deze is net goed. Ja, deze is nog wat hut, dus deze is voor morgen. Snuffel jij, we roeken ze. Ja. Oh. Nou, ik probeer dus al een goede invloed te gaan bij de Duitsers, maar ik ga toch een energy drinken uit. Dan komt er maar een heel liter omzetten, hè? Do you want something else to drink? Because we always drink coffee tea, but maybe you want some cola or something like that? Het is heel apart. Dit is een soort van flesje drinken met gezwel erop. Zo. Zo'n functie aan het. Water and surprise. Er is zo'n surprise bij. Al maak je mij in Bart? Ja. Maar wist je wat het is wat in het flesje zit? Er zitten zo'n bobbels erop. Ja, Wist je wat het is? nee. Wisten Sie, was das war auf Straße? Ja. Das war wir nehmen das in den Niederlanden, ein Straßenfrikandel. Tijd om naar de kapper te gaan. Gadverdamme. Ja, nou dit dus. Rein. Hey, Zo. Vreedhakken, belangrijk peteer. Daarvoor maak ik er een beetje representatief uitzien. Ook maar gewoon een beetje, gewoon representatief uitzien. En toen was ik in dat mijn hier een beetje goed uitzien had. En mijn bus. Zit er goed uit dan alleen? Nou, waar. Ja? Ja, gaat gebeuren. Ben je er klaar voor? Ja, zeker. Wat ga je ermee doen? Nou, een beetje hier van de zijkantjes wat af, zeg maar, snor een beetje bijwerken. Oh. Puntjes er wat af. Mooi in balans brengen.
En dan moet je naar die camera gaan kijken en dan gaan we beginnen te scheren. Ik herinner me nog wel eens dat je ooit een keer gezegd hebt dat een baard is een soort van ruwe diamant. Ja. Die moet geslepen worden. Ja. En volgens mij heb je ook wel een keer gezegd dat een baard is een beetje als een conifeer. Die groeit iedere keer weer anders. Nee, dat Nee? heb ik nooit gezegd. Ja, volgens mij wel hoor. Ja. Ja toch? Nee, herinner je je niet meer dan? Ja, dat weet ik niet. Ik zit nog te denken. Oh, hartstikke mooi. Dus kunnen we een presentatie doen, toch? Al een presentatie doen. Ja. Collect all the toys. Open here. Oh, wat je? Oh, je zit erin. Nou, ik denk maar steeds op te drinken, joh. Ik heb hier al te drinken en dan komt er daar een flesje bij. Maar we doen er ook een verrassingsei in een flesje. Ik heb een eigen in dat dat natuurlijk net zo is. Wat? Zo, nou, zou maar het ongeveer wijzen, denk ik. Dit is ongeveer... Dat is het ongeveer. Dan hebben we hier nog iets. Dit is een... Echt iets. Totaal bekend bij Star Wars, man. Vond je nou een leuk filmpje? Doe dan een toem omheen. En hieronder, zo'n toem omheen. Volgens meer zien van mijn kanaal en meer van mijn filmpjes. Abonneer je dan. En was nog wat kwijt? Let dan een reactie hieronder. Achter. Ja. Dan zien we de volgende keer weer. Poes. Hehehe